Die is mooi. Hop. Oh, dit lijkt wel een hobbelhinder, hé. Jongen. Lietse van de list. Wat hebben we hier nou weg? Goeie. We zullen even een poging doen aan het jong. Wat geven we dan, Ilse? This is me. Dit ben ik. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Wat best dan warm? Zit te sporten? Met hem helpen? Met die haar? Wat heb ik nog eens broekt, hè? Ja, hebben we Zo. Sport oplezen. Wauw. Wauw. Hé hey Ilda, is toen naar je ketting kregen? Laat die naar je ketting zien. Oh, wauw. Oh, daar was ik nog ballen om. Wauw, wat mooi. Kus ik donsje. Nou ja, en na je daar zaken weer in squallen. Ik hier wel bij squallen bracht, maar hij zei ik maak mijn handschoen aan me. Dus ik ben nog goed naar huis te draven voor handschoen. Of draaftrieden. Want ja, er weer natuurlijk sneeuw. En hij zei de orenbandjes in de sneeuwbadje mijn handschoen. Dus ik zei, ik heb eens op. Dus die had ik hem nog goed even gebracht. Ik ben dan helemaal nog net in die wintermodus, zeg maar. Ik krijg mijn voet een sjaal mee dan. Ja. Van jou het op de planning. Ik ga even 2 cadeautjes die ik inpakken maat. Van Sien, een tante van mij. Die wordt fjouwer. Ik had het speeltje Croco Loco. Wie had het speeltje zelf weg. Echt superleuk. Ja, waar dan de langste krokodil had, die had won. Wat is dat? Was die Shen? Croco Loco. En ik had nog van dat tangram, dan kist alle figuurtjes, mijn magneetjes is dit. Dus die 2 dingetjes zie ik voor Sim. En dan is Corrie nog gastjitje. Die wordt 60. En Corrie is eigenlijk al haar hele leven de beste vriendin van mijn mam. Maar het is voor u, als vooral die zijnde, een soort van twadde-mam. Wie weten het beter dat het Corrie direct altijd is. Dus mam had geen zussen. Dus zeg maar die band die ik met mijn zussen had, die had mijn mam met Corrie. Corrie betekent ook heel veel voor mij, omdat in de periode dat ik de Berne opvang hier, wie zie altijd back-up. En echt weer, ik kon altijd van haar op aan. Dus ja, een hele goede binding met Corrie. Dus ik ga een mooi Fries pakketje voor Corrie. En daarna ga ik nog op de planning. Ik zou even om een bak koffie bij Ilse. En ik maak natuurlijk de beest even van. En voor de rest heb ik nog wat pakketjes die ertoe matten. Maar verder geen gekke ding voor jou op de planning. Maar ik neem je mute bij mij. Ik zou zeggen, via het net abonneren kost heel dan niet. En nog even een blauw toen kom heen. Oh, wat zegt u? Best ontklimmen? Nee. Jammer. Ben ik er maar een kwiet, denk. Mensen even inpakken, hé. Wat staat er al hierop? Al je auto's, hé. Auto's. Die is mooi. Hop. Oh, dit lijkt wel een hobbelhinder, hé. Liet ze mini-hacks. Wow. Mooi, hè? Ja, dank je. Zo. Hallo. Hallo, alles goed? Hallo. Hey, joh, je mag net steken, hè? Maar met mijn broek, hè? Hoppa. Ja, ik zal even ont inpakken. Lukt het heel raar? Help me met mijn mooi van de Rijn in de drip. Nou, wat doe je nou? Net maar die buis in het waterbakje van Jiske. Het is zo'n draakje, jongens, echt weer. Nee, ik heb met de handen. Nee. Laat maar even omheen staan. Wat is dit? Zeker even zien wat die glitse draak want uitspoken is. Zo, joehoe! Wist dan daar? Oh, wie is dat Jiske? Ja, Jiske. Hi Jiske. Anneke en Blok om Jiske, hé. Ja toch? Een stukje kuieren. Hallo Jiske. Jiske lief? Ja hè?
Hé, hey, Poes. Oh, kiesje. Zitjes, hè? Heel zachtjes kiezen. Ja, kiezen. Oh. Oeh, krijg je een kroepie van Poes. Ja, kom, in de hoes. Oh, daar is het vet in, zo wel. Nou, dan tel ik die. Poes, mij. Doe met mijn door nooit met dicht, hè. Dat is misschien wel beter. Dat blijft ook wel. Kom, Poes. Stuk in de hoes. Door dicht. Zo. En dan gaan we weer. Het had heel wat voor niet eerder, maar we komen erop. Tadaa! Dat denkt me nou, krijg ik wel dat ik... ik heb wel een kaartje voor Corrie, maar net voor Siem. Dus ik moet even checken naar een kaartje en dan moet ik nog even een kaartje halen. Dus daar heb ik... Nou, hier zitten cadeautjes voor Siem in. En dit zit ook toch even een orenkeer of aansnijden. Ik had een stukje kartonziekje waar ik het op heb wil. Dan moet ik het stukje karton in een mooi cirkeltje of jouwkantje. Dat inpakken met het Friese vlaggenprint papier en dan het spul erop zetten. Dus, nou ja, zo. Ildo hier wat voelen en ik denk dat is best wel een goed idee. De peerske-eikens. Met al je peersaaien, hé. Maar waar neem die paken zaken hier dat die een mooie peersketakken voor ons had, hé. Oh, jongen. Lietse van de list. Wat hebben we hier nou weer? Zit een doek in de aai, hé. Tja, kijk er weer. Dus zie je weer in? Doe maar in. Nee, er waren heel daar op. Ja. Ben er nog meer? Ja? Ja? Pak ze alleen maar. Oh. Kom in het poetje. Wat ben je aan weinig? Die Jeske zit te pakken. Oh. Klasse meid. Nou. Met hem helpen? Ja. En die twee nog. Mooie kleurtjes, hè? Zo. Zullen we een paar zaken vreten aan de tak? Zeg, ik zou mij nemen. Mooi tasje. Ja, neem maar die mij. Kom maar. Maar had je nog meer leuke, hé? Tja, van Bente gezocht. Op de markt. Tja. Stel je liedjes in en popjes. Wat is dat hier dan? Wat is dat? Snie, hé. Tja. Dat kist er nog net zo goed, hè? Oh. Oh. Dat is lekker. Oh, dank je. Oei. Heel lekker baltje. Hey, yo. Ah, sneeuw. Oei. Dit, oh, oh. Oh. Go ahead. Dank je. Ja. Dat holt je. Wauw. Wat had tante Ilse maken met de shit? Wat is dit? Sneeuwpop? Oh, machine. Een sneeuwpop met soepstengels. Ja. Oh. Oh, oh, oh. Oeh. Zo. God, hè? Oeh. Nee, die eerste. Nou, zat je hem weten, wie komen we theatraal of willen we zelfs even een poging doen? Dat is jong, wat geven we dan, Ilse? This is me. Dit ben ik. Showman. The greatest showman, oké. Goed, de Friese versie maken, maar ik wat nog. Nee, dat kennen we nog net. Die doen we nog Even een in het keer. Engels. I'm not a stranger to love. I know they say, 'cause we want your broken hearts. Learn to be ashamed of all my scars. They say, I wanna love you as you are.
sand and flow, gonna drown them out. This is break, this is bruise, this is who I am to be, this is me. Look out, 'cause here I come. And I'm marching on to be a girl. I am not scared to be seen. I make no apology. This is me. Ik heb mijn wagen volgeladen, vol met kleine kinderen. Net jongen? Is net zo mooi? Nee? Wat verdikker, balen. Dan je met mijn bloot. Neem stiekem het vetje. Nou, we gaan Ilse en Famke en Vetje even bij hun tussenuit zetten. En mijn boerman die hier wil van die mooie peersketakjes, dus ik ga een snoeischerken mee. Zo een peer al knippen, maar ik zou het ook mooi in het golfkarkuur. Ja, ik ga hem voor Hilda. Maar weer een paar mooie aanknippen. Is ze weer dicht? Zo. Nou, maar Sharon. Daar kunnen we wat moois van mij, Hilda. Dan gaan we weer op naar huis. Bedankt, Siep. Je doet het best. Ja, je doet het. Ben we wat aan het oprijden? Ja. Maar dat gebeuren, maar dat heb hier. Ja, samen even reden en voormaat. Ja, elke kind het wel, hè? Heel de week was je ook wel. Dus met mij? Dit is leuk. Zit er shit, hè? Dit is mooi. Kom je ook over de peersketakken versieren, hè? Ik ga een mooi prutje voelen. Hele grote beer hier. Oké. Ja. Shit. Mijn had genoeg voor me. Ja. Oh, wat leuk. Zo. Nou, eikens erover, hè? En heel mooi liedjes. Shit. Wat is die? Die weer mooi. Oh, met smieten. Hé, ook. Smeerpoets. Oh, Sharon. Schattig. Papa. Ja. Dirk? Nog eentje? Dat is wel heel schattig. Oh, een knientje. Oh, die mist een eer, hé. Knientje mist een eer. Knientje in een autoke. Ja, dit. Oh, Pietje. Tok, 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 tok. Dit is leuk. Nog eentje? Nog een hazer? Dobbel. Ja. Oh, een gieter. Een gieter, mijn Pietje. Een gieter. Is nog hier? Dit is nou in de midden door, Hilda. Hoe zit dat in? Zo, ik heb er nog een peer op. Maar misschien even nog een peer zetten. Zo dan. Wat vies ervan? Alle mooie eikens. Peersketakken. Ja, die hoort er eigenlijk naar meer in. Misschien kunnen we die aandacht bij de cactus in hangen. Bij de cactus kunnen we nog een peer doen. Mooi in de cactus. En hier mooi. Maar we zien hier ietsje. Meesteres die wil in wanneer dan. Zo. Ik zal hem helpen.
Dat zit. Lees er maar in. Goed zo. Oh. Mamie. Oh, mamie. Zo. Nou, wat een gezellig hier. We zijn heel in de peerske sfeer, jongens. Hierheen. Zo. Nou, die zilver van Peker uitklauwd worden, terwijl daar ben ik bij. Nou ja, maakt er niks uit. Hey jongens, ik ga hem jullie bij mij naam in een hele leuke dag. Ik ga wat cadeautjes inpakt. Ik ga together met Ilse echt even een musical festjes zong. En mijn heid echt even in dus element. Mooi peerske takken knipt en versierd met Ilda. Dus het wie een tierenslaggerij. Shit, daar had ze de eerste al. Hey joh, had ze weer pakt. Heel leuk speeltje. Wij soms zitten. Voest het een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen. En via het net de chill app te downloaden voor op je tablet als telefoon. On to naar je chillvlog.